Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert mij optredens, onder andere van Hiske Oosterwijk in verband met haar EP Evenwicht. Francesco uit Italië, historian hier uit Friesland en dichterskruwer Abe de Vries. Ja, dit gedicht dat heet Carrickfergus in de Vierte. Carrickfergus is een plek in Ierland. En het is ook onderwerp van een oud haastzuivere middeleeuws volkslied wat in Ierland en Schotland wel zongen werd. En ik heb daar zelf een variatie op maken. Carrickfergus in de Vierte. Het eerste joen, de eerste maanden joen, vleide zijn jurken over de Peerse Sambuca Nigra. Doet ik een oud Iersk volksliedje jaren. En ik dacht aan die. Aan die, een amerij, mijn nooit despererend moedig bruidske. Ik hield als een bij in een blom bij die. Nee, als een wierweide op een schimpad. Als een houtdoe in een vleerbaaien. Maar ik wie ek een knieper line. Een kwelse platpoort van de chillploeg. Een muntje zieker op een tjenstrebige jekker. Het leven weer het tjen en mooi. Doe die ik het achterskemensruut weer dicht. Joert had ze me 5 keer in de jermen prikt. Wat een willige Ier zei, liet mij maar blieden. Waar wit wat eindje besteen nog bloed. Joets ik een nulle in mijn murg, dan bloe ik nog wel even. En weet ik op slag weer wat wij, maar geen enkel terug dat als die je gewoon beleefden. De zee is breed bij Carrickfergus. En een zwemmen kinkt net meer. Vleugels om te vliegen ben ik brek. En elke boord die druwe wol slacht lek. Wat tij, lot en tien skierde, waar zult heel we maatje. Enkelt deze warmste, justjes oersturen groert. Verstuur ik naar die lippen. Lieke goed, va goed. It's hard to live when you're not around me. I've never been so sad. This broken hope, it's hollow and empty. I'm thinking of a plan, 'cause it's not too late to take you back home to the place where you belong. Oh, I know it all, not so fiercely. Remember the old song. I'll journey to the end to bring you back to me. No, I won't look back. You know I won't look back. Na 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 na. You know I won't look back. I'll journey to the end to bring you back to me.
Ja, toffe band. Ze komen hier uit Friesland bij. Historian. We zijn al eens een keer eerder te gast gewoon. En voor dit soort jonge mensen met dit soort talenten word ik alleen maar bleed van. Dus wat dat belangrijk. Straks meer nog van Historian in deze aflevering van Noorderwien. Daar waren ik nog terug in met Abe de Vries, de dichter. Hij had een prachtige dichtbundel uitgebracht. Bloedprikken. Doet hij een aantal gedichten van in deze uitsturing. Maar we praten eerst met een man die vaak te gast is. Meestelijk optreedt, maar dat doet hij net. We praten al in het met Adrie de Boer. Adrie, hoe is het, jongen? Ja, best genoeg. Best genoeg. Ja, viel een beetje keel onhast, hè? Ja, ik zit dus de eerste keer dat ik kom om te praten in plaats van om te zongen. Ja, even jongens praten nemen we dat. Ah, jongen, ja. Zo. Ja. Hoe is het? Wie is bij al je projecten bezig? Ja, ik ben nog steeds met Stef Bos, de Boers Jong Bos programma aan de wanden. Nijtjes misschien wel dat er takken meer een nieuwe versie komt, maar meer nieuwe versie, de Boers Jong Meerbos. Dus er komen wel een andere versies weer waarom, maar ik geloof naar al nieuwe oorzettings die we hebben met de wanden binnen. Dus en het rent hartstikke mooi en ja, we zitten deze maand een paar keer weer door Friesland in april en in mei ik nog en dan in juli dan eindigt het dit programma, zeg maar. Ja. Maar er komt een vervolg op dus. Er komt een vervolg op, ja. Hier zit ik nog druk met Volkert Wesseling, zeg ik. Ja, Buster Baarlijk. Wij gaan in een tour om het Tjoekomar heen. Volkert doet wat sketches en ik. We hebben 3 keer een staponderwijs. Want ik heb in het verleden heb ik geleerd spelend of zongend steende in de bus. Dat is levensgevaarlijk werk. Dus we stapjes in werk geven op een paar mooie plakjes dan. En dan Biet Maar. En dan mini-concertjes. En dan weer om te onderwijs ben dan in het volk wordt het weer hoor. Ja. Dat is een hartstikke mooie combinatie. En we 4 van de zo'n uitveringsbellen uitverkocht. Oké. Ja. Waar Dus ze het is trouwens? Bij Volkert op de site of Ja, bij die die? volgt op een site, daar kun je reserveren. Volkertwesseling.nl overigens. Ja, klopt. Net bij mij, bij Volkert. Ja. Ja, bij alles bij Volkert. Alles op Volkert. Ja. Straks nog even verder. Was meer van doel best. Maar er is een bijzondere aanleiding dat je hier echt op de bank zit. Wat op 23 maart, maar het zelf maar even vertellen. Nou ja, Hij heeft een speciaal feestje eigenlijk van muzikanten. Eigenlijk wordt het een feestje van muzikanten en muzikanten die ik geloerd en luchtbedroegen erbij horen, onderhouden. En ja, ik wie eigenlijk van doel om wat apparatuur van mezelf, wat ik eigenlijk soms al in een spontane bui kocht en eigenlijk nooit broekt hier. Maar ik kan denk dat ik denk, oh, daar kan ik nou wel afstand van nemen. En ik word eigenlijk net op marktplaats zetten, heb wel ondervindings mee, maar ik denk, wat zou nog leuk wezen als je maar meer muzikanten dat soort dingen aanbieden kunnen op een soort merken. Nou, uiteindelijk heb ik wat om je heen vregen en uiteindelijk een advertentie plaatst op Facebook. En dan kreeg ik zo'n soort respons op van mensen van, oh wat hartstikke leuk en kan ik mij doen. Nou, uiteindelijk hebben er iets van 22 aanmeldingen. Weet uiteindelijk nou, het zien van Oerbelen ben je die op een merk zien, want de datum moest natuurlijk iedereen nog passen. En 23 maart past er net elke niet in, dus het zou samen kunnen. Ik had dat een beetje slagend met oren van mensen dat we takken meer wegdoen. Maar eerst 23 maart in de Boskip van BCSW. Ja, we bieden van alles aan, gitaar, accordeons, randapparatuur en neem maar op. En mij iedereen mij natuurlijk komen, maar mij iedereen zijn eigen spul nog meenemen? Of doe je dat nee, nog dan moest je voor aanmelden. Moet ik zo zeggen? Dat kost een crème hier. Leeg, nee. Doe kist er net samen even in. Ik heb een ukulele te keep, dus ik ga er even in. Oké, nee, maar ik denk dat dat duidelijk is. Ja, dat maar duidelijk wel. Want ik ken amateur en professionele muzikant die het hart soms vol hebben dat spul. Als ze mij prof zijn, als ze mij amateur zijn, dat maakt het me helemaal niks uit. Maar net die ukulele bij. Stand hier, hier een standje, 3 tafels en dan heeft ongeveer een liedje van jou een meter onder een stand. En dan kun je spul nog deel lezen en hier staat in voor een bepaald prijsje. En er zit geen plak meer, geen ruimte meer in nou, dus meestal hoef je hem net meer aan te melden. Als je hem aanmeldt op mij, maar dan is het eventueel voor takken meer. Ja, precies, ja. Maar goed, van de geïnteresseerden, er wordt van alles om bij je. Ja. Zo breed het maar kind dus, van techniek tot instrumentaria. Ja. Dat kan van alles weg. Van gitaar tot een bij wie spreken een microfoonkabeltje. Ik neem maar. En Tim McCrack was het al je roerhast. Ja. Ik heb gitaar, accordeon, of 2 gitaren zelf, accordeon en dan wat randapparatuur, audioapparatuur. En er zitten hele interessante dingen bij. Zelfs hele oude dingen uit 1974. Vintage. En daar kan, ja, vintage. En dat kan op BNW's maar. En, dat is min, denk je. Maar wat oornallige door, ik zou het net weten. Loert en licht is er het kusten te keur. En ja, misschien ook wel statieven en neem maar op. En, dus wij hopen dat wij een soort oor in hebben. De advertentie op Facebook. Die heeft wel 2000 deelmomenten al gehad. Dus als er nou eens een keer een zien ervan komt, dan ben ik al heel blij. Hoe laat begint het en waar is het precies? Het is in de Boskip in BCSW, op de Vlaslaan. En het begint was een 10 uur in het Warniepen.
En dan sluiten we om 4 uur. Ja. Ja. En al wil je niks, gezellig, even zien, even loeren wat eerder te hellen. Wat pro muzikanten werken. We zitten al hier op internet en dan bestel je wat bij de bekende bestelpagina's. Ja. Maar dit is toch volle leuker. Dit is vol leuk. Even een oorrijtje, even praten. Ja, zeker. En even wat onderhandelen, wat koeienhandelen. Hè. Dat ken ik nog. Ja. Dat ken ik al. Heel analoog in dat, hè? Ja. Nou, de meeste denk ik ben behoorlijk analoog. Ja. Nee, we hebben een soort nog in en de meesten die er om mij door, die ben hartstikke enthousiast. En tweedehands muziek en instrumentenmerk. Dus trein van de maat. Beeste zwijgt net stinnen, maar daarin nog goed. Het is van het zien en fjouwer. Adi, nou, mag die kwart nog de planken op ergens? Ja, na een week dan speel ik in de Terp, in Jesternijtjerk. En dat doet Lotte Broers, maar dat ik mij. En Sjerk Faber, die met mij maar leert, maar die zal ik een paar nummers van het programma. Dit wordt een nieuwsgierige beetje in Jesternijtjerk. En dat begint dan na een week snijden om 3 uur. Dankjewel, succes. Dankjewel. Ik ben de treintvenster. Goed. Gaan wij terug met poëzie. Want we doen natuurlijk een proto-muziek. Poëzie krijgt direct wel degelijk een podium. Abe de Vries, we hebben zuiver kijken alleen jongen. Joerts zullen hij een aantal gedicht nu zien. Laatste bundel bloedprikker voordragen. En dit is hem nog een keer in Noordwien. Abe de Vries. Dit vers heet Vardij. Dat heb ik geschreven van mijn zuster. En elke die een dichter in de familie heeft, die weet wel dat het belangrijk is om een zuster erbij te hebben die de boel wat in een stringen houdt. Vardij. Om eens vast te treden in het eerste rinnen, voor te zetten, waar, wit, waar. Om hetzelfde nooit net wijsjen kennen, bij een misstap hier of daar. Om het schemel omslag dat we winnen, te behouden op ons reis. Om in geen en botsen te bespinnen, uit dezelfde fladde vlees. Om eens kroost naar jaren grut te krijgen, maar een wut 2 wieze rieën. Om haar net te vlaaien, nog te maaien, maar te lieden naar de dier. Om te praten met dezelfde moelen, stom te steen van hetzelfde stik. Om te skriemen bij de zwarte koelen, als de jedder zwijst als ik. Om te mienen bij het lot uitlezen, deze keer had geen voorbij. Om eens mem, postuum, het oor te sissen, dat ik jedder vleeg als die. Om uiteindelijk in het boek te lezen, wat het krek betjutte mij, om te jaren broer en zus te wijzen, heel de kwarte libbesdag. Dichter en schreeuwer Abe de Vries. En de reden dat ik hem uitnodig heb, wie vanwege zijn bundel, die nog net heel lang verlien uitkwam is onder de titel Bloedprikken. Straks nog een gedicht van deze fantastische schreeuwer. Waar het fantastische muziek maakt, maar ook hele mooie teksten. En dit keer overigens in het Nederlands is de dame die je naast me zit, Hiske Oosterwijk. Komt die kwart een EP van haar uit, dat heet Evenwicht. En Hiske, allereerst, morgen is de best. Welkom. Hoe is het bij die? Nou, goed. Ja, nou, de beste dame die me altijd 1 project, 2 projecten, 3 projecten van alle je drukte. We hebben momenteel het meeste drukte mee. De afwikkeling van Evenwicht of net? Ja, nou, al het werk daarvoor is clear. Maar ik ben op het stuit ek dwande mij Perfect Storm, het tweede album. Daar ben we druk mee in de studio. Ik ben aan het schreeuwen van een modern jazzalbum met een Russisch-Amerikaanse pianist in New York. Dus de gearworking daar mij, dat is dwande. En zo ben we met Alexis Piaging, met het Nieuw Paard Quintet nog ontnighting wanneer we dingen opnemen kunnen. Dus wat dat betreft heb ik het er ook nog. Ja, daarom, ik denk, begin eerst maar even met West Oerland mee bezig bist. In ieder geval voor de toekomst. Wat huis haast kleren is de EP Evenwicht. Elke plaat had een verhaal, maar deze zeker, hè? Ja, dit is wel een heel persoonlijk verhaal. Hoe mijn eigen ziektocht naar evenwicht. Maar daarnaast ook mijn kijk naar de wereld. Van hoe volle is de wol net uit balans. Als het just naar de politiek, naar de natuur, naar de zorg, naar dat. Dus ik heb een heel soort interviews houden met mensen die het verbinding hebben met de thematiek evenwicht. Dus ik heb met Extinction Rebellion praat, ik heb met mantelzwaarders praten, ik heb met mensen uit de LHBTIQ+ praten. Dus gewoon te jaren van hoe just naar evenwicht, hoe just naar de wereld en wat betekent voor die evenwicht. En daarna is het dus van mijzelf van oké, ik kwam erachter dat ik miste mijn artistieke uitingen in coronatijd. Dus ik voelde daar is mijn evenwicht is voort. En zo is het proces begonnen van schreeuwen. Maar daarna kwam ik erachter van wacht even, in mijn persoonlijke ikje ben ik ook uit balans.
Dus daar kwam ik de ziektocht van, nou, dan gist het peteren om mij in demonen, zat ik dat dan wel neem. Een stukje van het gevoel van, ja, ik doe het net ta, of ik ben het net wurg. En al dat soort van thema's, dus trauma's die het ja, die gingen on. Heftig Ja, dat weer best wel. Ik ben heel best en confronterend hier. Ach, verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Dus ik ben best wel heel diep gong. Mijn therapie. Dus dan is het helemaal, nou, waarom dan niet binnen die ontnota? Wat heeft dan al je mij maken? En wat komt dan in? En hoe kist er oors naar zien? Of hoe kist dat een beter plakje Jan, zodat het die net meer in de waai zit? Nou ja, en dat is evenwicht. Verhaal van oren, verhaal van jezelf, combineerd op in een plaat. Het is een onmogelijke vraag, maar ik stel hem toch. Is er een soort van rode lijn te ontdekken in al die verhalen die ze toen maken, en als van oren meesken? En als dat ook een beetje relateert aan jezelf. Is er iets van een lijn te ontdekken? Of zit het alle kanten op? Nee, nou, van mezelf zit er echt een lijn in. Zat op de EP, het begint, maar werd het eindigde. Van alles kraakt. En dan komt eens in chronologische volgorde het proces. In volgorde van de noemers. Maar ik denk dat als iedereen er van zichzelf naar luistert, die kinderen echt zijn eigen verhaal injaren. Denk ik. Plaat is eigenlijk clear, om het samen zo te drukken. Een aantal noemers ervan hartstikke al released op online, in de streamingdiensten. Kijk, het gevoel dat het gevoelsmiddag bij ik wat afsluiten nou of net? Of zit het eigenlijk nog in dat proces? Ik zit op zich nog wel steeds in het proces. Maar een deel daarvan is wel afsluiten. En dat vind ik altijd het mooie van de kunsten. Daar kist altijd een stukje van die ei in kwijt. Of van die sores in kwijt. Dus het maaien van deze plaat, het ik een heel soort hulp in het verwerken van bepaalde processen. Maar het is best wel heel dreig, de inhoud van die processen. Dus ik ben er nog steeds wel mee dwaande om dat volledig een plakje te gaan. Maar ik viel vol dat ik weer wat lichter terug het leven kan. Ik ken weer wat meer lightje. Dus wat dat betreft ben ik al een heel soort stappen binnen zet. Was het muzikaal oppakt? Ik ben te jaren met Niels Voskuil de studio in dook. Dat is die steun en toeverlaten, hè? Ja, dat is mijn muzikale partner in crime. Ja. Ja, nee, Niels, de gearworking is daarmee begonnen Piri Lien vanuit Perfect Storm. Doe hij de mixen en masteren van het eerste album. En daarna heb ik hem vregen van mijn projectiegenoten. En die gearworking, dat ging zo goed. En de feels van we vullen elkaar zo goed aan. Van hij jouwt een idee en dan denk ik ja. En dan gaat het hoors om dat ik weer wat bedenk. En dat hij denkt, oh, daar heb ik het perfecte sound voor. Dus het is dan echt zo'n hele leuke wisselwerking. Dus we hebben dagen in de studio zitten bij hem thuis, die het er makken had. En dan gaan we gewoon aan de gang. En dan krijgen we een idee. En dan komt er een lied snippetje van iets. En dan geven we bijvoorbeeld de oorsamples met mijn stem. Of ergens op slaan. En zo bouwen we alles in elkaar. En we spelen ook dingen live zelfs in. Maar we hebben echt alles maar in twee maken. Maar voor een digitale plaat eigenlijk wel heel analoog eigenlijk. Ja. Het leeft wel. Er zit een seal in. Ja, dat weer wel echt het doel. Dat het net echt alleen maar elektronisch weer, maar dat het hoeft net perfect strak op een grid. Dus daarom woon ik zelfs pianopartijen inspelen, eventueel bepaalde bas- of gitaarpartijtjes inspelen. En ik net alle samples van MIDI, maar ik mijn stem. Want dan is de timing toch correct oor, zoals dat gewoon iets uit de computer helst. Er ben de lietse details inderdaad. Du hast wel in alle talen zong, intussen in het Fries, maar dit is in het Nederlands. Wie dit even de taal waarin is die verhaal het beste vertellen koest? Ik denk het uiteindelijk wel. Het wie voor mij echt de keuze om in het Nederlands te schreeuwen, omdat ik dacht, had ik dan weer een nieuw project indoe en ik een oor genre wat dat onbelangrijk. Liek het mij voor het proces heel interessant om ik in mijn oren met mijn taal te zongen. Want in het Fries gezongen hier een heel soort bracht artistiek. Van mijn kunde, van mijn performance. En het liep mij heel interessant om dan ik eens maar het Nederlands aan de haal te gaan. Omdat ik eens artistiek mij dwanden te wezen en te zien van oké, hoe bats ik dan mij die klanken? En hoe zorg ik ervoor dat het voor mij goed klinkt en goed bekt als ik het zong. Mooi verhaal. Net keer een verhaal. Muzikaal ik. Ik ga hier op importeer met haar. Dan geven we echt een urenlang volle dieper op de plaat in en haar muzikale libbenmek. Dus wat dat dan belangrijk is, even op www.youtube.com/Noorderwind of zet de radio even aan, Omroep Friesland. Ik ben blij dat ze er nou is, want we gaan ze in de studio voor 2 noemers hier live te dwan. Hiske Oosterwijk.
Straks als het ochtend is, alles vertrouwd in de mist. Gisteren begreep ik alle woorden, maar je verstoorde me met de tijd. Het spijt me. Ik versta de wind niet meer. Kan het zo zijn dat we keer op keer langzaamaan vertraag ik in mijn wezen alle vragen, vrees met de tijd. Het spijt me. Blijf ik staan of laat ik los? Kijk me aan, ik ga kapot. Ken mijn naam, ik ben er nog. Blijf ik staan of laat ik los? En morgen is nog zo ver weg. Kun je de stilte omver? Breek met alle gronden, laat me aarden, laat me stormen voorbij de tijd. Vrij me. Blijf ik staan of laat ik los? Kijk me aan, ik ga kapot. Ken mijn naam, ik ben er nog. Blijf ik staan of laat ik los? Ik wakker. Jij slaapt. Het voelt alsof gevlogen ik ben te moe, ik doe mijn ogen dicht. Binnen in de diepte, zonder iets, alles met de tijd. Heb je nog heel even voordat ik je laat het los? Heb je nog heel even want door de bomen zie ik nog. Want als ik even anders kijk, dan zie ik even licht. Maar langzaamaan vervaagt het zicht. Ken je mijn naam? Hoor je mijn stem? Zie je mij staan? Zwijg je me klem?
je nog heel even? Voordat jij je laat het los. Heb je nog heel even? Want door de bomen zie ik nog. En als het even anders lijkt, dan is het tegenlicht. Maar langzaamaan komt terug het zicht. Ken je mijn naam? Hoor je mijn stem? Zie je mij staan? Jij wie je bent. Voel je mijn hart? Volg je mijn weg? Ik blijf jou thuis. Het doet ertoe wat ik zeg. Want als ik even anders kijk, dan zie ik evenwicht. Indrukwekkende zangeres, Hiske Oosterwijk. Ja, EP haast u dus, met de titel Evenwicht. En ja, er zit een hele grote emotie, maar ook muzikaliteit in. Dus wat dat betreft, dikke complimenten voor Hiske in dit geval. Ga ik van deze band, want die hier bij me zit, je hem even zien, Historian. Eén keer eerder was de gast, Joert gelukkig voor de tweede keer. Ze komt bij een album uit, singles uit. Ze had fantastisch die een popronde. Ze binnen talent bij Friesland Pop uitroepen. Joris, het gaat maar fantastisch met je, man. Net. Ja, het houdt me niet op. Bij ons is het echt het gaat in een stroomversnelling. En bij ons, we weten niet meer waar het schip strandt. Maar tot dusver is het altijd hartstikke leuk geweest. En dat is heel erg fijn. Want als je hem één ding uitstralen, is het passie, vaart en de beuk erin, hè? Ja, zeker. Ja, daar houden wij van. Goed lekkere muziek maken. Strak uitzien, strak spelen, strak bezig zijn. Daar houden we van. Nou ja, dan kan dat pakken, man. Ja, zeker. Oude jaren 30 dingen. Daar hou ik persoonlijk heel veel van. Dus dat, Wat even wat mee optreden trouwens. Het is een redelijk dicht, of niet? Nou, toen wij in Groningen speelden tijdens de popronde, speelden we in een middeleeuwse kelder bij de Dogs Bollocks. En daar was het na het tweede liedje was ik al helemaal doorweekt. En toen moesten we nog 40 minuten. Dus dat was wel een uitdaging, maar heel leuk. Zijn jullie band met een plan of zien jullie wel? Nou, wij hebben sowieso een plaat uit. Die komt 5 april uit tijdens het Phoenix Festival, wat is aangekondigd. En daar gaan wij gewoon een hele vette show neerzetten. En tot dusver daarna gewoon heel veel verder spelen. Een toertje eromheen bouwen, hebben we gedaan. En die komt ook langzaam maar zeker op gang. En dan daarna gewoon verder met video's, nieuw album, nieuwe dingen, nieuwe stijl, nieuwe emoties, nieuwe alles. En het gaat maar door, het blijft maar rollen. Is dat fantastisch? Ja, het is fantastisch. Hè? Oh, geweldig. Het is echt, er is niks leukers dan muziek maken. Ja, gewoon lekker. En de dus gelukkig net Linnen, want dit is dan Joris. Maar stel even de band voor, hè? Nou, we hebben Nick op drums, Ravi op bas en Lissy op toetsen. Ik ren even naar deze dag. Goh, wat zie je hier gezellig? Ja, heel erg gezellig op een richtje. Ja, een soort brave, ideale schoonzonen bijna. Ja, ik dacht, doen de Daltons even na. Ja, en well-dressed natuurlijk. Hè? Heel scherp allemaal, ja. Ik vind dat de drummer ook niet in het pak. Ja, hij heeft wel een mooi broekje aan, maar met hanken. Qua kleurenschema past hij er helemaal bij. Dus, en hij heeft vrijheid nodig. Dan speelt hij beter. Hoe is het bij de Hammond? Ja, goed. Hij doet het nog. Was het goed te passen? Wat? Moet je er goed op passen? Ja, op zich. Hij kan ook wel tegen een stootje ondertussen. Nou ja, jullie spelen veel, die zijn veel onderweg. En ik denk, nou, busje in, busje uit. Dat ding is te zwaar om mee te jatten, dus dat scheelt. Dus dat zit wel goed vaak. Maar niet te veel mee opsmijten. Hè? Ja, precies. Moet je denkt zelf wel dat jou of niet? We doen een soort van wisselshift. Ja, Ik zou zeggen, hier in het pakje kunnen we wel een beetje meesjouwen, toch? ja precies, zeker. Hey, wat voor album wordt het? Ja, hard, maar ook met zachte randjes. Ja, mythische thema's, dergelijke, ja. Hoe aangewerkt? Ontstaat het allemaal in een oefenhok? Of komen jullie eigenlijk allemaal met ideeën aan? Of doet Joris dat? Nou, over het algemeen zijn we nu bezig met stiekem nieuwe nummers schrijven. Dat doen we allemaal samen. Dit album is grotendeels geschreven door Joris alleen. Live werken wij het uit op onze eigen manier. Maar het album is nog heel veel Joris.
En dat is ook heel erg te respecteren. Ja, dat ene woordje nog. Ja, precies. Nou ja, dat gaat nog wel veranderen. Het verschuift een beetje. Absoluut. Ja. Zijn jullie wat dat betreft een hele hechte band geworden zo langzamerhand? Ja, misschien te hecht. Of zo. Wat hier allemaal wel niet in de kleedkamer afgesproken wordt. Nee, maar echt een vriendenband ook? Ja, zeker weten. Ja, echt wel. Ja, ik kende ze eigenlijk nog niet. Joris kwam ik een keer tegen bij de voorrondes van de Kleine Prijs van Friesland. Ja. En toen vond ik hem direct al interessant. Toen had hij nog heel lang haar ook. Ja, klopt. Ja, en toen vonden we dezelfde dingen fantastisch. Ja. En ja, ik ben inmiddels met jullie, kan ik jullie ook echt wel mijn vrienden noemen. Ja, zeker. Ook door Popronde, je deelt lief en leed. Maar is dat op het album straks terug te luisteren? Op het nieuwe, nou dit album niet, nee, want daar hebben we helemaal niks aan gedaan. Nou ja, je hebt een paar backing vocals ingezongen, maar stiekem je hoort heel veel Joris. Ja. En dat is voor nu helemaal prima. Ja. Volgende album, dat gaan we wel met z'n allen lekker inspelen. Ja. Dus dat wordt dan komen jullie weer. Zeker weten. Ik ben heel benieuwd. Goed, ik ga even naar Joris. Heel veel Joris hoor ik. Ja, klopt. Kijk, hoe het zat was dat een paar... Ja, leg het maar even uit. Ja, een paar jaar geleden, toen Historian nog een solo-projectje was, voordat zij in de band kwamen ook, toen was het albumproces al begonnen. Ja. En langzaam maar zeker, toen zij erbij kwamen, was het op het latere stadium, kwam Lizzie nog met backing vocals en zo. Dus mijn stempel staat ook wel echt op dat album. Maar je zit eigenlijk wat dat betreft in een soort overgangsfase. Ja, het is nieuwe wegen inslaan, nieuwe dingen zoeken, nieuwe banden scheppen en kijken waar het schip strandt. En hoe we dat gaan invullen. En dat komt zeker wel goed. Ja, vast wel. Live is een ander verhaal, want dan zijn jullie al inmiddels gewoon een band met z'n vieren. Iedereen zijn ding, gewoon beuken, hè? Absoluut. Ja, beuken, lekker dynamisch, lekker genieten van de muziek. Heel erg met elkaar spelen ook. En dat vinden wij heel belangrijk. Dat we gewoon echt kunnen laten zien dat we het zo tof vinden om dit te doen. En ook de muziek te maken en met je eigen werk het land door te rijden. Bus in, bus uit, dingen sjouwen, Hammond shift. Al dat soort dingen. Dat hoort er allemaal bij. Hammond shift is al woord, hè? Ja, zeker. Dat kan in de dikke vandalen. Ja, zeker. Maar dat is gewoon het spelen en het samen zijn en het spelen en het maken en het spelen en het gaan en het spelen. Het is gewoon tof. Fantastisch. En jullie stralen zoveel lol uit. Gewoon weer komen, ook met het volgende album. Die is dan meer met de rest. Dit is nog heel erg Joris. 2 dingen. Phoenix wordt hier eigenlijk gepresenteerd. Is hij uit. Wat is de titel van het album? Mythologies. Dat is ook een beetje de inhoud van de plaat? Ja, er zit heel veel... Ik kom van een klassieke achtergrond. Ik studeer geschiedenis en zo. Dus de teksten van die liedjes gaan ook vaak over dingen uit de geschiedenis. Dingen uit de mythologie, uit folklore. Dingen waar mensen in het hele... Nou ja, vanaf het begin van de mensheid tot nu mee te maken hebben. En dat mengt zich samen tot een soort moes aan liedjes op die plaat. En uiteindelijk brengen wij alles waarom je naar deze Noorderwind studio. Maar dit is gewoon Historian live in Noorderwind. I know I'll be a stranger when I come home. It's what I'll endlessly be. A stranger in my own home. My house, it is not amazing. The fruits of my labor sprang up like an orchard free. I'll be the only one to miss it when I go where nobody will believe me. Yeah, I know it's hard that you keep me under your spell. Yeah, I'm a hostage.
When I live my life on my own, I know it's hard that you keep me on your spot. I'll be coming home for you, I'll be coming home for you now. I'll be coming home for you now. Oh, I can see you're saving instead. I'll be coming home for you. Will you bring me? I'll bring you in. I'll be coming home for you. No, it's a curse. It's a curse. It's a curse that you set upon me. Come on. Remember when the charm is off, then it'll be up and I never thought the way she would save me. So many thoughts and hallucinations, baby. Queen of Hearts got me crawling up and down on my knees. Oh, I was alone and I thought that I was breaking. She came around and she told to start praying. Her holy water's the reason she was following me home. And now she's in control. Now she's in control. Queen of Hearts would never let me go. So take your love and she'll never get you alone. No, no, no. Oh, now you think you're high, but she keeps you down low. Queen of Hearts would never let me go. I can't escape your embrace, 'cause maybe I might just fade into nothingness, baby. Now, Queen of Hearts got me begging her to stay for more. Without her, I will start to go crazy. Hallucinations and thoughts that will break me. Now I cannot stop the temptation of asking for more. She'll take you under your wing. I know she'll never let you go. No, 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 no. Don't you know she'll take you under your wing? Don't you know she'll never let you go? Oh, you're scandalous, oh no, come on. Oh, I know she'll take you under your wings. Her wings are made of love and grace. And I know it's hard to escape. I know it's hard to escape that thing. But I love her so. I love her so much, and that's the thing. So hope she'll never let you go, baby. Dit vers is baseren op de hartstikke mooie gedichten van Waling Dijkstra. Die had er een stuk of 6 kleuren in de 19e eeuw. Door een oude boerinnen met een hak vol opsketten been. Die ze amper in de string hadden koeien. En ik heb daar een eigen versie op maken op hetzelfde riemschema. En dat heet hartstikke moois nadenken over de patiënten in het ziekenhuis. Oh fei, wat is een bjustere boel. Ik kinder kwart hoe krinje me. Wat ik hier haf te bed en stoel, je zoen ze vergrinje me. Oh meesdom, maar die een lek en brek. Wat zest die zelfs, denk ik, van gek. Als het slim ziek luist te lezen, nog comments hast te sissen. Mijn witte skelk had ik nog net voor, of het is wel zuster komen. Het ziet zat door die jepen door. Dat is dags van het domme. Die kont, die mat nog zoekerskin, maar had weer ongeveer schippes in. De ene het prikken, de oren het piltje slikken.
En als ik maar het brachtje kom, een oer vloert net te leeuwen, dan is het, sjudair, dat is koffiegrom, die balen mij der blauwe. Je wil het gewoon wel griffen jaan, maar oren van de hassen slaan, die holleballen vetten, die mij haar sleeuwen zetten. Nee, ik maak net altijd het zwarte sjen, ik eer je leven meesken, sa dankbaar voor ibuprofen, sa zonder Friese weesken. Maar drinken zo men gewoon haar bloed, niet alle oren, ik weet joert, de reden knap om een uitje om oproerswerk te maken. Gewoon rochelje het lieve len, haar longen maal erhinnen. Maar vreeg je wie er een maalbrouw men, werd je de smokers binnen. Sa zout hast het nooit net preun, bronchitis op het kaartjes kreun. En wij maar raam en vrotten, en wij bij mij een protten. Mijn leen, dat had net werkelijk oor. Ik sliet mijn acties stikken. Vertjeer liek wel eens nog geen stoer, als het juist wat ik had te pikken. Nog 2 uur, maar ik zag vooruit, dan ging ik er maar een regeling uit. Om mezelf te denken, ben ik net bij de pinken. Ik wil oondien joert. Op zeel hebben wij zo'n mandje, wat dwessig, maar al heel net joert. Die krijgt 2 iel in het krantje. Wat denkt jou dat er maar docht? Hij hafelt in je en de oren vlucht mijn tas in. Een viskersankje als vol vet zo'n betankje. Maar goeie zwargen, nacht en dag, verliend ons zieke meesken. Ze worden gauw op wien waai, wel vlugger als wij weesken. Het leven is een tinnetrie, van brekkelijk treffelijk blommesier. Het zaait oer 12 leren, het miet gewoon net te jaren. Daar brengen ze een dichterdel, de deel has veregen, net hard, maar wel maar liek bleek vel, zo wit als wij nooit zegen. Hij had wat zoenders, helpelees. Hij is de man die het mij uitkees om hem de les te lezen, opmerkzamer te wijzen. Op wat wij zetten uit de waai, van je me kom maar omkes. Maar het is ziel, zo voor, zo naai, oh, je bent maar te blomkes. Nou zit mijn tjens er alweer op. Denk om die kostbare hetteklop. Do, menske, giet die goed, maar beter reder bloed. Een van Frieslands beste dichters, vind ik zelf in ieder geval. Prachtige publicaties op zijn naam. Abe de Vries. En zijn laatste bundel is gewoon te verkrijgen in winkels. En dat denk ik wel online overigens. En dat heet Bloed prikken. Ja, we gaan naar een Italiaanse Fries. Een Frieske Italiaan. Je kunt het op beide manieren wel uitlezen. Peri Verlin, wie al hebben te gast. Francesco. Hij zou je Joert komen. Maar nog een muzikant onder de naam Farmer. Dat is namelijk regelmatig optreden. Zeker ook in Friesland. Francesco. Maar je bent alleen. Ja, nu ben ik alleen, ja. Ja, waar is je vriend? Nou, het is naar wintersport gegaan. Het is gevallen met, die is een hersenskunde gekregen. Dus ja. Die kan even niet optreden? Nee, ik kan niet optreden. Nee, maar normaal gesproken wel dus? Ja, normaal gesproken wel. Ja. Maar ik moet even zeggen, ik treed ook alleen in het buitenland. Ja. Dat wordt gevraagd. Waar speel je dan vooral? Nou, ook in Scandinavië. Heb ik vaak geweest. Ook in Duitsland ook nog. Ja, en ook in Nederland ook. Alleen, je speelt in bepaalde kringen, ook in het buitenland. Maar je mag ook niets vertellen. Hey, maar je gaat met, hoe heet je vriend, een muzikale vriend? Het is een Michel Deel. Ja. Is een kunstenaar. Ze schreef zelf ook nummers allemaal. En als je weer samen spelen, we hebben heel ander repertoire. Er zit Engels, er zit de tweede stem erbij. Veel ook met mooi akkoord. Vrolijke muziek erbij. Onder de naam Farmer, hè? Farmer is de naam van onze bandje. Ja, precies, ja. Dan houden we dat eerst even aan vandaag. Ja, vind ik ook. Hoe is het met jou? Prima, ja hoor. Als je speelt, waar gaat het dan over? Gaat het over het leven, de liefde? Nou, het is een levende verhalen. Die zijn vaak, die zijn stomme verhalen, maar die zijn geen stomme verhalen. Die eerste liedje die ik gezongen heb, ik heb een tournee in Iran gedaan. Een speciale vergunning. Een van de 5 artiesten die in Iran mogen optreden. En ik heb daar, die eerste liedje, daar heb ik daar van gemaakt. Toen ze een optreden, er kwam een vrouw met een burka naar mij, die hield mij vast en liet niet meer los. Ze hadden gewoon vast. Ja. Toen kwamen 2 bodyguards, die kon ze niet loshalen. Nou, ik vond het heel bijzonder. Ja. Ik denk, nou ja,
Daar ging je even nou. Dat zijn we een andere wereld dan Friesland. Want hoe lang woon jij nu al in Friesland? Ik denk 14 jaar. Waar precies? In Schalsum. Ja. Een grote stad hoor. In Schalsum, ja. Ja, Rotterdam in de buurt. Nooit overwogen om weer terug te gaan naar Italië of de wereld door, want je bent een man van de wereld, hè? Nou kijk, ik heb mijn werk. Mijn opleiding is mechanisch afgestudeerd. En ik heb een management of engineering werk in de hele wereld bijna. En ik heb veel gereisd. Het is maar ik ben in Irak geweest, onder andere. En ik heb vrij gereisd. Ja. En dan kom je zomaar in Schalsum te wonen. Ja, ik heb vrouw getroffen. Hè. Vrouw is een liefde, dat is een goede vrouw, hè? Oké. Een goede Friese vrouw. Ik ben trots op. Maar kom je eens even met z'n tweeën ook binnenkort? Ja, ik moest de groeten van Michel. Dat was een heel teleurgesteld, heel verdrietig. Ja. Ik moest de groeten even doen. Die heb ik ook kunst van hem gekocht, volgens mij. Ja. Klopt, hè? Het is een kleine wereld, hè? Ja, een klein wereldje, dat wist ik. Ja. Maar die moesten de groet even doen. En ze wou een keer graag met hem komen. Maar wij komen compleet met die bandje. En dat maakt heel ander repertoire. Nou, dus wij spelen geen chorus, maar onze muziek. Dat doen wij niet aan mij. Nog één ding. Welk deel van Italië kom jij van origine? En dat noemen ze Fries van Italië, kom uit Sardinië. Sardinië, het is net een Friesland. Het zijn een trots volk. En eigen taal. Het is een van de oudste talen ter wereld, ook nog. Hè. En ze zeggen, jullie zijn Italiaans, maar wij voelen ons niet Italiaans. Hoor. Ze zijn net te Friesen. Een beetje anders. Ja, er niks mis mee, hoor. Nee. Tof dat je er bent. Hij gaat voor u spelen. Francesco. Ja, een Frieske Italiaan, Italiaanse Fries. Je maakt zelf uit, maatje. Hij bent al heel lang in Schalsum, dus prachtig mooi plakje trouwens hier in Friesland. En meestal onder de titel Former Live in Noorderwien. Canto le mie canzoni in mezzo alla folla, storie delle persone conosciute e che mi sono stati accanto. Vedo quel velo nero, vedo quel velo nero, mistero non so. Guardo poi nel cielo, vedo stelle brillanti, poi quel velo nero e ce ne sono tanti, occhi tuoi brillanti, occhi tuoi brillanti, non ti capisco, non ti conosco donna, non so chi sei. Donna, tu non capisci le mie parole,
ascolti solo le mie canzoni. O forse la mia voce che mi ha fatto pensare di abbracciarmi e farmi sentire il tuo calore. Forse era un libro d'amore. Donna, tu non capisci le mie parole. Ascolti solo le mie canzoni. O forse la mia voce che gli ha fatto pensare di abbracciarmi e farmi sentire il tuo calore. Forse era un brivido d'amore. Forse un sentimento. Forse un sentimento. Tua anima innocente. Non ti ho visto, non ti conosco, mistero donna, ero nero, non so chi sei. Een Italiaanse Fries of een Frieske Italiaan? Je maakt het er zelf van meidje. Francesco, meestal als duo, maar ja, helaas. Die wie iets te fanatiek met skiën. Dan gaan we nog even met Trom en nog een live nummer van Francesco. We gaan eerst even praten over een platen- en cd-bus. En dat doen we meestal met Tamme Oosterhof. Mooi is de best, jongen. Hoe is het? Ciao Willem. Ja, best jongen. Ja, ja, we zijn een beetje Italiaan. Ja, tuurlijk. Ja, we bedoelen een beetje in stijl. De Waldpikken ben een beetje Italiaans. Ja, echt hoor. Ja, potverdikke jongen. Tuurlijk. Ja. Doe eens weer een feestje. Ja, ik ga weer een feestje jongen. We gaan weer een internationale platen- en cd-bus. Dat proberen we 2 keer per jaar te doen. En ja, dat is altijd gezellig jongen. Dat kan ik alleen maar meest kunnen onrieden om dat toch eens even naar mijn hoeken te zien. Het is bergen cremekes, hartstikke leuke meesken. Het is eruit beer gezellig, bakje koffie, fram bierke. Het is Boetelandse biertjes hadden ze direct. En vooral in die bakken om loeren. Hè? Ja, dat is het mooiste natuurlijk. Het struin, dat is echt dat is het geweldig. Joh. Echt, bij de meesten die zie je soms 10 op een bepaalde LP en dan staat er op Discogs of eBay op internet. Dan denk ik van 50, 60 of voor 100 euro zelfs hoor. En dan vervolgens komt ze op zo'n platenbeurs van PRT'tjes of soms van 4 euro. En dat is altijd, ja. Wat ik zeg in mijn winkel, je moet nooit in paniek rijden, rustig bloeien. Je komt vanzelf een keer zien. Er gaat wel een periode dit soort verhalen over, dit soort beurzen. En heel lang weer het, de vinyl plaat komt weer omhoog. En het wordt weer heel populairder. Maar ik heb het idee dat de cd een beetje met een inhaalslag bezig is. Absoluut, ja. We merkten sowieso online wel. Hè, mijn vrouw en ik, dat we online nog steeds wel proto-cd's verkeer, vooral in de boetelongen. Ik zie de verzendkosten natuurlijk, hè, van platen en cd's, dat scheelt nogal wat. Maar we zien eigenlijk dat de jeugd, dat klinkt wat raar, maar dat de meesten wat meer naar cd's zien. Het glimt wat meer en voor de extras onder de jeugd is dat natuurlijk geweldig. En ik had het gevoel dat het wat toen mij vinyl gebeurde, dat nou een beetje komt met cd's. En nou ja, cassettebandjes, dat get ik nog steeds wel een beetje mee. Maar dat is een heel iets groepje. Ja, dat is echt een heel iets merk. Maar de cd en de plaat, de LP. Ja, de LP is nog steeds oké. Alleen dat die wordt, vooral nijvinyl, dat is ontzettend duur qua inkep. Dus dat is een beetje nadelig. Maar de cd, ja, daar kan je wel eens een leuk cd scoren voor 4 euro. Als er een beetje om ziek is. Ja, absoluut. Ja. Wanneer is hij? Nou Stijn,
Santje Maart, vanuit Zien hoor ik het doorrippen. Waar is hij? In Salen zo hier, op Kalverdikje. En denk erom, net alle stintouders hebben een pinautomaat. Dus jongens, neem nog even ouderwets cash mee. Iedereen had zijn moeder er vol op Facebook. Put your mouth where your money is nou. En ja. Dus bij Gonk is het wel pinnen, bij de oren net. Nee, er zitten een paar grote jongens die hebben al jaar een pinautomaat. Maar er zit ik een hele hobbyverkopers bij. Nou ja, die mag net een pinapparaat ons kaffel letten. Want dan daar is maar één die er riek van wordt. Of twee, de bank en de belastingdienst. En dat doen we even net. Verhoort ik helemaal niks, hè? Nee, dat maakt er niks. Nee, zo doen we het, jongen. Tama, mooi, dat is wist. Als je plan hier gewoon aanzetten en geen nog eens even een paar uurtjes erheen. Nogmaals, Snijn, Santje Maarten, dat is dit weekend dus. De hele dag in die bakken omloeren. Zitten er wat tussen. Weet je, misschien dat die zo'n tocht hebben. Want dat is natuurlijk wel met internet vaak, dat wil ik wezen. Dan heb je vaak van tevoren een idee. Bij dit soort beurzen kom je soms gewoon op idee omdat het van je oost is. Een LP of CD. Net stenen, maar erheen. En het Tama. Goed, geef wij terug. Mijn Noorderwien en een optreden van Francesco. Een Frieske Italiaan of een Italiaanse Fries? Ik let het mooi in het midden. Maar dit is Farmer, live in Noorderwien. Il mare rossa all'orizzonte, non lo devi immaginare. Lo vedrai volteggiare, lo vedrai solo vicino a te. Accanto a te io lo vedo e lo vedrai anche tu. Quando il sole sarà alto nella magia della natura. Immaginare un mare rosa ti sembrerà una pazzia, resti affascinata e tu mi chiedi che cos'è. Ma il dubbio resta assai, il mare azzurro che non c'è. Se non è follia né pazzia, vivi insieme a me questa magia. Non credere ai tuoi occhi, sento il cuore tuo che batte. Tu vedrai il mare rosa alzarsi volo su di te. Sfiora il sole, volan felici nel gioco delle immagini. Si alza sopra l'orizzonte volteggiando torna giù. Adesso camminano nel mare, ritorna tutto come prima. Hai vissuto come questa magia per i poteri felici. Ma il dubbio resta assai, il mare azzurro che non c'è. Se non è follia né pazzia, vivi insieme a me questa magia. Credere ai tuoi occhi, sento
sento il cuore tuo che batte. Tu vedrai il mare rosa alzarsi in volo su di te. C'era il sole, volavo felici del gioco delle immagini. Si alza sopra l'orizzonte volteggiando, torna giù. Prachtig, wat een kerel. Francesco, samen even live in Noorderwind. Zet er haast op, deze aflevering. Na week hebben we het gewoon weg, maar alle nieuwsgierige gasten. We doen nog een keer Historian, te gekke band, live in Noorderwind. Lover, I killed a snake for you as a symbol of my everlasting gratitude. Lover, I killed a snake for you 'cause I know my heart desires. Lover, the arrow's not to blame. It's the soul that's been singing louder since you came. Lover, the arrow's not to blame. 'Cause I know my heart desires. Oh, I'll bring the sun and the medicine to oh Lord. I'll heal the earth and the world for you. Love, the rivers and the trees won't be the only thing you see. And the medicine too, oh Lord. I'll heal the earth and the world for you. Love, the rivers and the trees won't be the only thing you see. 'Cause I know my heart desires. 'Cause I know what my heart desires. Don't run away from me. The valleys and the trees won't be the sorrows you see. Lover, don't run away from me. 'Cause I know what your heart desires. And
Een oerzetting van de Russische dichteres Anna Akhmatova. Die heeft een stukje wat noordelijke elegieën schreven. En dit is de 4e. Noordelijke elegieën 4. Oantinkers hebben 3 tijdrekken. En het eerste begint met de dag van juster. De ziel reist onder zijn heerlijke bagen. Het lief geniet het zijn heerlijk skaat. Luidjen bestiet nog. Trin vloeien. De inkert vlek op de tafel is net vervagen. Een tuut is als een zegel op het het. Uniek, dagsissend, onverjittelijk. Maar dit stik door het maar kwad. Dan is de bagen verdwoen. En ene in een boetenwiek stiet van Sieden een hoes. Bij het winterkaart in een simmerhiet. Dat spinnen kroepen door het stof. Dat vurige brieven verskimmelje en de portretten stiekem wij verhoorje. Mensen beziet je het als wie het een grijf. Wask je thuis maar schippen de hand en pinke een enkelt tint trintje voort. Uit wurge egen. Ziek hel je zwier. Maar de klok tikt. En de ene maaitiet wordt de oren. De lucht slacht razen uit. De steden nemen oren namen on. En tjoegen van wat badden binnen wij. Om uit te goelen. Om uit stil te staan. Geesten die wij net meer oproepen. Ze zullen stadig wij van ons voortgaan. Haar omkomst zo verschrikkelijk wijzen. Wij wekker, weten wij binnen zelfs het paard naar dat afzondere hoes kwiet. En stikkend van skamte en lilkens draven wij erheen. Maar als in een dream alles is oors. Mensen, dingen, morren, nimmen kennis. Wij binnen vreemden en verkeerde adres. Goeie God. En dan komt de bitterste van oeren. Wij begrijpen dat het ons net waarlijk wie wat West had in ons leven te bewaren. Dat ons leven haast lieke 4 waai van ons is, als voor ons boormannen door verderop. Dat wij de verstonen net weer kennen zoenen en dat de jongen die God van ons katen het schoon zonder ons rijden. Wij zeggen zelfs dat alles zo het beste is.